Geen trekkers deze keer, maar gewone auto's. Zo kwamen zo'n 2000 actievierende boeren van de midden bij Enoar om te protesteren tegen het RIVM. Ze demonstreren tegen de stikstofmaatregels bij de dik tussen De Bilt en Utrecht. Onder haren ook een gruttal Friezen. En in Bilthoven is op dit stuit verslagjouwer Onno Valkena. Ja, Onno, in het voorwieder een soort ophef onder oren over het trekkerverbod in de provincie Utrecht. Hoe is er nou protesteerd, Jood? Ja, de boeren binnen hierheen reizigen in luxe auto's. Ja, dan krijg je dus geen 2000 boeren op trekkers, maar in auto's. Dat jouwt hier plaatselijk in elk geval minder oerlijst. Maar er wie een soort politie bij. Politie, mobiele eenheid, marechaussees, ik defensie, maar in grote vrachtauto's. Maar de manifestatie zelfs, die verroen aardig knap. Maar de burgemeester van de Bilt die moest aan het begin van een beetje het terrein wel afsluiten. Want ja, doe wie die max van goed 2000 boeren bericht. En dan mochten de geen boer of boerinnen nog het terrein op. Verder waren de boeren ik even strang tasprutsend, of het zitwiddiger van de gemeente. Om vooral die orelmeter afstoon te horen. Want dat voel van een beetje net daar. De opkomst is in ieder geval groter dan dat er op het terrein mooi. Dus er staan nou hele groepen die staan bij aanritten, dus dat is jammer. En dus hier ben in ieder geval 2000 mensen. Wat mij opvalt, een hoop jonge boeren en boerinnen. Ja, een heel soort jonge boeren, ja. Maar die willen graag een toekomst en dat zit er zo net in. Die voermaatregel van minister Schouten, kan die eigenlijk wel? Nou, we hebben vragen gesteld samen met de SGP Bert-Jan Ruijsen aan onze Europese Commissie. We hebben te maken met wetgeving landbouwhuisdieren, de veevoederwetgeving, dierenwelzijn. Het zijn ook Europese wetten, naast stikstof en andere. En volgens ons past dit daar niet in en mag dit ook niet. En we hebben vragen duidelijk gesteld of de commissie ook wil aangeven dat dit dus niet kan. Ik roep op tot burgerlijk ongehoorzaamheid vanaf 1 september. Als zij doorzetten, zetten wij ook door met procedures en we gaan het niet doen. Ja, dus zouden ze het al geen trekkers dus, Jood. Wat heeft dat uiteindelijk voor het verkeer betutten? Nou ja, geen trekkers. Ze weten hoe dat hier is. Ja. Als er meer dan 2000 trekkers komen, dan zit het verkeer in de hele provincie Utrecht vast. Nou, dat woenen ze net weer, nou maar in deze tijd van corona. Maar ja, je kent dan wel die 2000 boeren zitten van kom maar in luxe auto's. Maar ja, honderden boeren, duizenden boeren die in luxe auto's onderwijs binnen, oer de autodiek, dat ken ik wel vaak verkeersoorlijst zwaarje. Zowat van een maand duidelijk in de Flevopolder. Heel Nederland gaat zien dat ze beter ons met de trekker hadden kunnen laten gaan dan met de auto. Want bij de auto maak je wel hoe de grote autodiek. Ja, dat mag. Maar ja, kijk, met een auto's kun je ook grote chaos veroorzaken. En nou ja, dat is helemaal niet ons doel. Dat wilden wij met de trekker ook niet. Maar ja, ze laten ons nu geen andere keus. Dus je gaat die kant op, maar dan wel in trekkertempo. Dat klopt, ja. We gaan stikstof reduceren. Ja, de actie in De Bilt hier natuurlijk de meeste aandacht, Jood. Maar is er nog meer bad in de wraad van de stikstofcrisis en de boeren? Nou, die maatregel van minister Schouten, die verplichting om een ingang van 1 september aaistof veevoer te broeken. Het verzet in die maatregel werd heel iets breder. Wie van een beetje een veearts op het podium, die zei van het is net goed voor de zoenens van het vee. Dat had risico's. De voorzitter van het NAJK, Nederlands Agrarisch Jongerencontact, een jonge boer, die zei van ja, wij hebben op een hegere landbouwschool krek leert van wat we de kei voor je moeten. Dat weten wij beter als die ambtenaren op het ministerie. Dat kennen het, deze maatregel. En de Nederlandse Melkveehoudersvakbond van Harm Wiegersma uit Friesland, ja, die wil net meer mijn minister Schouten Oelisse, die wil nou ik juridische stappen zien die maatregel. Het is heel makkelijk om een stukje stikstofruimte sector op te lezen. Maar als je dan gezondheidsproblemen met die beesten krijgt, dan maakt dat is gewoon even het probleem waar wij mee zitten. Wij accepteren dat net en wij voeren ons beesten al hartstikke scherp op een norm. Ja, ik zag achter daar nog een behoorlijk tal auto's staan. Is de demonstratie nog gewoon een go?
Nee, de demonstratie is dien. De night en de live muziek die is voorbij. Maar dit weer van Farmers Defence Force. Ik wil een spannende dag. Hè. Kennen zij midden in de simmer nog weer zoveel mensen in actie krijgen op een demonstratie? Zelfs als er net bij trekkers demonstreerd worden kennen. Nou, dat is slagen, want er waren dus meer boeren hier als het terrein opkomen. En wat ik wel spannend wie van Kent Farmers Defence Force een grote actiedag organiseren zonder gedonder, zonder dat er mensen oppakt worden of arresteerd worden of zonder dat er een reboelje achterwij komt. Nou, dat liek het slagen te wijzen. Ga er maar vanuit dat die acties sinds die veevoermaatregel van minister Schout toch gaan stillen, wordt in augustus Griff verder over praat. Ja, en als die maatregel er dochs komt, dan is de kans groot dat het u draait op waargelijke ongehoorzaamheid. Want daarta had Sita van Kijpema van de Midje oproepen, ja, uit namen van het bestuur van Farmers Defence Force.